Oké. Hetzelfde moment ook van de inclusieve opkomst. Dus dat betekent dat jullie af mogen gaan nu. Dus als we inclusieve opkomst doen. Je jaren het, hier in Jorwert wordt druk repeteerd voor de première van La Bohemia. Na je week hier op de K-route, het naaiculturele seizoen. En daarom hebben we deze keer in Simmertoppers nog mooi even tijd voor de mooiste verhalen van het oude seizoen. Jobbegeer spelen dit Ierpeloftseizoen De Skepershoen, een bewerking van de tv-serie Dagboek van een herdershond. Anne Jongsma spelen die onhandige, maar tige innemende pastoor. Kees van der Meer, muzikale toezenpoort. Hier het winterskoft de verantwoordelijkheid over het Bennekoor in de musical Kruimeltje in de Efteling. En dan die film met Doensers en Frieske Hinders. Een choreografie waarin de bewegingspatronen van Hinders de basis binnen voor het duet van Twamalje. Nou, waar ben je nou, muzikanties? Hé, je moet er graag spelen? Of net dan? Alsjeblieft, roep af, nog één optreden zien. Bohemia is een vaststelling die gaat over een grote gearriveerde popster die alles mooi maken had, al het geld had, al het succes, maar vooral wel naar het liedse, naar de echte muziek, de muziek die er zelfs maakt en dat er weer net om water is, maar wat er ken en wat er doet. En daarom reizen we er aan naar een kunstensvrouw die wij dan Bohemia nemen. En in die kunstensvrouw krijgt het te maken met mensen die wrakselen, met geld, met inkomen, maar ik met inspiratie en met alles daaromheen, alles wat een kunstens inkomt. Bohemia. Wij gaan naar Bohemia. En hoe komen wij in Bohemia? Het hing het in de loft op dit moment. Met het politieke klimaat en met alles daaromheen is het natuurlijk nieuwsgierig om kunstenaars in een hokje te zetten. En dat nou, ik krijg iets te schertsen, het iets zwart-wit te stellen. En daarom maken ze het maatschappij kritisch. Zonder dat het heel belerend en een linksvingerke is of zo. Nee, het is juist, ik maak een knippig en ik maak een zelfreflectie van het gaat ik net al zo lekker erin. Er zit een protte muziek in Bohemia. Bram Vermeulen in het Friesk. Ik zong hier al in nachtbedden, stomme letters in je farine. En dat ik ze raas affluistreer, ze binnen beschreeuwing en het meer. Maar hoeveel letters schreeuwst op zeer? Maar ik lekker rocken met AC/DC. Van Jorwert naar Jobbegeer. Daar spelen ze dit Ierpeloftseizoen De Skepershoen, een bewerking van Dagboek van een herdershond. Ik moet om 4 uur bij meneer de pastoor wezen. Opzetten. Verdomme. Net zo'n beste entree, Erik Oudekerke. Een poermin begint voor een jonge kapelaan in zijn eerste parochie. Als God jou de beproeving van een klapband zendt, dan heeft hij daar een bedoeling mee. Aanvaard dat zonder morren. En zeker zonder vloeken. Anne Jongsma is 30 jaar oud en dus net van de generatie die de serie kent van de tv. Hij is speler bij het Heideblomke, een van de 4 toneelverenigingen die Jobbega Riek is. En dit is zijn eerste grote rol bij het Ierpeloft. Anne Jongsma, ik zei, die is jong en nog zo fris en zo puur. Ja. En ontwapenend. Ja, ontwapenend zet hij wat horen. Dan zet ik de hoed er nou bij op en dan is het... ben ik klaar voor. Erik Oudekerke. Ja. Oh, bonjour, mon curé. Erik Oudekerke wordt nu geleenstuurd als rechterhoorn van pastoor Bonhomme. Die kapelaan, ja, een beetje dat stuntelige, dat is het mooie eraan. En dat er, ja, hij probeert zo volle goed te maken voor de meesten, maar dat lukt eigenlijk net altijd. Helemaal, staat er zelf in de holle het. En dat is wel heel mooi eraan, ja.
Oei daar. Maar ik je lokwenskje, maar je gloedvolle preek. Maar mij ik ook een goeie rie, ja. Let je net te vol in met gewone volk. Al redelijk gauw doch blikken dat de onhandige Erik er heel oor ideeën op had als meneer Pastoor. In zijn misschien wat naïeve goedens wil hij de mensen helpen. Hij trobreekt je bij de grezen van Erem en Riek in het dwarpsmeenschap. Stilte! Beminde parochiaan. Dat wekt sympathie, maar hij komt er zelf nogal eens mee in de problemen. Het feest. Nou, zo het achterviel tillen, dan draai ik het raper om. Ja. En ik op het meet van de eerste gevoelens rekt de kapelaan in conflict. Mooi jongen, ja. Hè? Ik weet wel dat ik mijn tas en heb ik het kleerster niet zoeken. Maar toen wie ik fietje. Hoe kon ik toen weten wat het kleerster in mijn holde? Miete. Ja. Ja, Ja, dan hebben we een probleem, kapelaan. Nou ja, in wezen wel. Ja, ik probeer het eerst wat te verbergen, maar dat lukt net helemaal. Dus, Gelukkig krijgt Erik Oudekerke support van kapelaan Lumens. Hij is een collega. Ja, Lummers. Mijn maat. Uit Elslo. Ja. Ja. Kom vader in Noordboeren dwarpshuis om nemen te Ja. En ik kom hem wat helpen. Oui, c'est elle, celle-là d'hier, plus charmante, plus belle. Ik heb een samenboekje van hem gekregen. Ik heb er zelfs al ingeschreven. Vader Erik Oudekerke. Volle lok met de schepersong, die maat Lummers. Nou, is net mooi. Et la foule está genoeg. Ja, geweldig oplag, jongen, geweldig. Het wel wat, hè? Job, was ik goed op hem? Nou, ik doe mijn best, maar het valt net aan. Maar deze man, nee. Luister je net zo goed, hè? Nee, hij is wat dwars. Als ik zeg net, dan doet er al. En als ik hem was, kou je dan. Het is krek of de Erik is net goed werken. Ja, het is wat een jonge hong, hè? Een jonge hong, ja. Ja. Ja, de pastoor is de scheper en ik ben zijn hong. Ja. Dus, De grote massascènes, die kennen echt nog wel een beetje meer power. Hè? Die chattelmuziek, dat er echt die pastoor zei, hey, rustig aan, even dimmen. Want dat weer toch wel een beetje... Tine Bijstra maakt het Elsen niet even scherp voor de première. Maar eens is haar zuster Jannie de haatregisseur. Maar die is nogal doof. En om het nog ingewikkelder te maken, er binnen in totaal 4 regisseurs in Jobbega. Die het werken haar aan het stuk dat Jannie uitkeers. Toen heel toevallig hier in de boekenkast, ik dacht het dagboek van Heddershond. Nou, heb ik dat lezen en dat leende zich bij uitstek voor een stuk werd een protte meisje in mij spelen en waar een goed verhaal in zit. De doelstelling van stichting Verdiverdage Jobbega is om zo volle mogelijk mensen meedoen te laten. De schepershoen dacht dat hier ook mee aan de Gouden Gerbers. Ja. Zeer goed een 5, goed prachtig een 4, redelijk wel aardig een 3 en slecht min is een 12. Wat zou nou een sterk punt wezen van deze voorstelling voor de Ierpeloft Oscars? Ik denk het mijlkoor opzetten van het hele stuk door eigen meesken. Alle je meesken uit eigen dwarpen. Zonder inbreng van ek maar iets van boeten. Dus alle spelers, regisseurs, decorbouwers, griem. Zelfs de man van muziek komt hier uit eigen dwarp bij. En van de muziek, de jacht en het lood bedoel ik. Dus dat is heel bijzonder vinden wij. Tjerk, in Jobbega spelen ze dit alroende seizoen de schepershoen, bewerking van het dagboek van een herdershond. En Jorwet had natuurlijk de laatste jaren ook die traditie van bekende stukken, bekende films, etc. om die te bewerken. Wat is daar nou eigenlijk de meerwaarde van artistiek, behalve dat het gewoon heel leuk is om een bekend stuk te doen? Aan de ene kant is het natuurlijk binnen het mooie bekende verhaal, die je gewoon graag ten tonele brengen willen. En de tweede kant die eronder zit is dat je altijd bij bekende en grote stikken, ga je altijd iets van, nou daar kunnen we nog wat aan toevoegen en dat is nieuwsgierig voor uw publiek. Mm-hmm. En dat doen wij hier inderdaad ook vaak. Dat is een mooie film, nieuwsgierig voor elke ene. En wat kunnen wij er nou nog om bijdragen om het nog voor u ik weer ietsje mooier te maken?
Maar aan de andere kant is het zo, dus elke cultuur en ik de Friese cultuur heeft, ik behoefte aan dus naar je originele stikken. Originele boeken, gedichten, toneelstukken, ieperloften. En dat gebeurt net met z'n vallen de laatste tijd. Is dat eigenlijk net een beetje schande? Nou, dat is moeilijker als het tingst soms natuurlijk, omdat het waan. Ik ben toevallig annex geweest aan Fisk in Malkwaar, wat ik dan zelfs skreun. Maar het is inderdaad wel, het is net zo eenvoudig om dat samen te dwaan. En je weet er vaak van bekende verhalen dat die in het grut heel goed spelen worden kennen. En vaak denk ik dat deze podia daar binnen en krijgt de wat lietstere podia wat experimenteler daarin handelen kennen. En ik wil eigenlijk ondertekenen dat wij de laatste jaren in Jarvet echt wel een heel soort authentieks maken hebben. Binnen een bestaand gegeven toch een heel authentiek verhaal weer maken. Alleen nog wel zat Shakespeare ik al werken. Die pakte vroeger gewoon stikken van nog weer volle Jæderlien. En die bewerken hij ik weer tot authentiek nijwerk. En om net direct een parallel met Shakespeare te lopen. Maar het is zo ontzettend bijzonder is het net om authentiek werk ergens waai te hellen in elk geval. Ergens waar te stellen. Nou, een van die orensimmertoppers, Kees van der Meer. Hij die 5 keer de muziek bij het Benneierpelaf in Jester Wierm. En in januari zagen we hem aan het werk in de Efteling. Hij weer doel verantwoordelijk voor alle band in de musical Kruimeltje. Eén, 2, 3. Jesse, kijk eens even vrolijk, man. 1, 2, ja! Holladier, holladia, holladier, holladio, holladia. Ik ben de koning van de stad. Ik ben koning Kruimeltje 1. Nu maken we het even mooi. Ja? Ik wil even een mooie klank horen. Dus ietsje zachter en even goed in balans met elkaar. 2, 3. Ik ben Kruimeltje, holladier. Oké. We hebben 6 groepen en die ben omdat ze net alle keer opmaaien. In verband met ze maar 24 keer per jaar maar ze sinds maar een vaststelling draaien. En ze zijn voor groepen omdat we gewoon 26 keer per maand ongeveer spelen. Dus dat wordt afwisselen. Ja. En dit is groep D. Kees van der Meer is de jongste telg uit misschien wel een van de muzikaalste families van Friesland. Het lijkt erop dat Kees van der Meer in de voetsporen van zijn huid Hendrik treden is, die zelfs trouwens als componist nog heel iets warber is. Maar ook Kees is componist. Het is de eerste keer dat Kees in zo'n grote musical meedoet. Maar hiervoor maakte hij al 4 jaar de muziek voor het Benneierpelafspul van Jester Wierm. Ik zie het hij 2 keer in Afrika voor muzikale culturele projecten. Maar nu werkt hij dus bij Kruimeltje de Musical in, jawel, de Efteling. En daar gezicht. We zijn in het wonderbaarlijke land van de Efteling. Echt de fantastische omjouwing hier. En we zijn bij een van de meest kenmerkende persoonlijkheden uit het park. Hoe heet ik alweer? Langnek. Langnek. Dus dit is mijn werkomjouwing voor de Kruimeltje-periode. Dit is voor mij de eerste keer om echt in zo'n musical te spelen. Mijn rol is dat ik daar keyboard speel, gewoon in de vaststelling. Daarnaast ben ik met band dwanden om de versjes met haar in te studeren, maar ik onderwijzen te jou. Het is altijd wel fijn om van tevoren heel even weer een beetje te spelen wat ik spelen maat. Goed. Sami is het Kruimeltje. En ik neem altijd een vader show even heel kwart met Sami even met aandachtspunten even terug. Hoi. Hoi, dus je gaat even met Kees inzingen? Ja, niet inzingen, maar ons bespreken gewoon even
de notes van de vorige voorstelling, hoe het was gegaan en zo. Ja, oké. Nou, kan Kees toch wat? Ja, zeker. Ja. Nou, gelukkig, blij dat je het zegt. Ja. Wat is hier gebeurd? Oh ja, tennisracket tegen mijn vinger aan. Wat is tegen je vinger? Tennisracket tegen mijn vinger Tennisracket? Oh, hij is ook echt helemaal... Ja, dat valt wel mee. Als de nacht valt in de stad. Oké, weet je, we gaan even staan. Dat gaat ook wat makkelijker. Als de nacht valt in de stad, gaan de kaarsen prachtig branden. En de ramen staan te glimmen als een goudstaaf in de muur. Die andere? Als de nacht valt in. Ik begon met mijn squammuziekopleiding. Wie dat ooit zo'n beetje dat je mooie groepen mensen muziek maakt zien gingen en willen. Nou, dat vind ik gewoon fantastisch leuk om te doen. Om mijn mensen en muziek, dat is het mooiste wat er is. Muziek is het mooiste wat er is en mensen zijn het mooiste wat er is. Oh, vertel me alles, Wilkes. 2, ja. Vertel me alles, Wilkes, alles wat je weet. Te gek, klaar. Ja, ik ben hier op Lospul, dingen dienen en les doen in Grace. En hoorde project, dus ik dacht, nou ja, ik wil een keer een musical uitproberen. In het oosten wijst het noorden en we varen naar het westen en de hond vaart met me mee. En het is heel nieuwsgierig, omdat het is een hele, qua industrie en qua productie zit er gewoon grut in de koor. Een heel soort mensen bij een ex. Waar ik nu zit, speel ik keyboards. Ons orkest is een liedsorkest. Wat ik bij de keyboards doe, is ooit dat ik alles zeg maar invul. Ik ben gewoon het extra orkest eromheen. Dus als er ergens een striekerspartij wezen moet ik dat wel. Als er ergens een hoornpartij is die wij net spelen, moet ik dat dan. Een accordeon doe ik, een roudspartij of een liedbeltje. Al die extra's, die moet ik doen. Daarom heb ik al die pedalen, volumes en dat soort dingen, orenswitches. Dat ben ik hier aan het doen. Nou, Kees zit natuurlijk al lang niet meer in de Efteling. Hij is verschrikkelijk warmer. In september komt er een cd uit van zijn nieuwe band Concrete Sneaker. En hij werkt met jongeren aan een opera voor het Grazer Jonger Hartenfestival in november. Hij doet mij met 2 composities voor de knappe Vreedbetinking. En hij doet ik mij aan een remix van de lieden van zijn hart Hendrik van der Meer. Je wordt er stil van. Horseplay. Rut Meijer die maken in Hemmelen een doensfilm met 2 doensers en een hele keppel Frieske hinders. Zo, we hebben ze daar wel eens even in de bak en dan willen we zien als ze wel wat draven kunnen. Nou, en als dan Hiensteman best en dat juist op een keuring wel. Nou, dan zit ze erachter onder het tischje. Nou ja, de ene doet het zo, de andere doet het zo. En ik heb er dan een putje bij, een stukje plastic en die zweven, maar een stukje erom. Nou. We hebben een huisje hiernaast en de paarden die ik zag waren van Nico. En toen ik de scène zag wat er gebeurt als 2 paarden voor het eerst bij elkaar komen en de emotie die dat had. En vervolgens gingen ze inderdaad uit zichzelf draven en de hele kennismaking is 1 grote dans eigenlijk. Toen dacht ik, ja, dat is een prachtig onderwerp. De film gaat eigenlijk over de ontwikkeling van vriendschap tussen 2 paarden die bij elkaar komen, maar ook in de dans. Als je met een danser met elkaar wil werken, moet je ook elkaar vertrouwen. Moet je ook elkaar aanvoelen. Dus eigenlijk zat er ook een soort natuurlijke menselijkheid in zowel de paarden als in de mensen of vice versa.
Dan kan je zien dat het vaklier mee bezig is. Dat kan je zelf wel zien. Als je gewoon filmpjes zoals dat als je dit, dan kan je dat zien dat het vaklier is. Dat is echt alleen nog maar die muziek. Toen zie je in de boksen bezig en dan denk je, jezus, wat moet dat worden? Maar ja, dat dan bijna is, ja, dan is dat prachtig. No? Oké. Dan gaan we even kijken naar de basisinstrumentarium voor horseplay. Want Nico die liet mij een paar hoeven zien. Toen dacht ik, ja, een paar hoeven laten zien, maar je moet ze horen. Kijk, dit is waar het over gaat. Het zijn net klokjes, maar ze zitten wel onder de benen van het paard. Nou, dit is de basis voor al mijn muziek voor de film. Harry is iemand waar ik veel mee samen heb gewerkt. We kunnen met elkaar lezen en schrijven. En ik vind dat de muziek eigenlijk het begeleidt de film op een hele intense, inhoudelijke manier ook. En vooral de spannende momenten weet hij heel erg goed met al die geluiden uit de stal echt spannend te maken. Dat je echt denkt, oh nou gaat er iets gebeuren. Kijk. En weer open. En weer dicht. Dat gaf de montage heel goed een soort de duidelijkheid wanneer ik een accent wilde plaatsen. Als ik hem nou open doe. Laat maar even dicht. Kijk, dan heb je twee mogelijkheden. Je kunt met de hoeven, dat ik met de dansers deed, kijk zo. En zo over de grond. Ja. Wil ik een zwaarder accent, meer hoger. In feite heeft de boerderij het hele slagwerkinstrumentarium in huis. Ja, daar moet ik wel van houden. No? Ik zou ouder hinder dat de man dansen. Nou, ben ik heel eerlijk. Waarom? Ja, waarom? Dat weet ik, daar kan ik geen antwoord op. Gaat de film nu over vriendschap of gaat die over liefde? Nou, ik denk dat goede vriendschap is altijd een element van liefde. Het gaat ook over je durven afhankelijk op te stellen. En dat is wat paarden doen. Ze snuffelen aan elkaar en als ze denken dat dit gaat lukken, dan gaan ze onmiddellijk zoeken naar hoe kunnen we elkaar vertrouwen en hoe kunnen we afhankelijk zijn van elkaar. En dat betekent afhankelijk dat je gelijkwaardig bent en dat niet één de baas speelt over de ander. En dat vind ik in een goede liefdesrelatie is dat precies zo. Dan is er niet één is de machtige en de andere die geeft toe. Maar dan kun je samen opgaan, maar toch je individualiteit behouden. En dat doen paarden. En mensen hopelijk ook. Iedereen stond onder druk. Niet van de regisseur of van Nico, maar van die paarden. Die paarden hebben ons meer verteld dan misschien wel al die mensen om ons heen. Paarden hebben een heel sterk gevoel, kracht en liefde. Het klinkt misschien heel pathetisch, maar die beesten hebben een uitstraling op mij. Ik denk, nou, daar kunnen wij als mensen nog heel veel van leren. De Doensfilm Horseplay is de hele simmer te zien in informatiecentrum Mar en Klif in Oudemarm. Hier in Jorwert is van de Joen de première van La Bohemia. En je kunt de voorstelling nog zien op 24 september. Na je week openen wij het culturele seizoen met Draaf Foekje Draaf. Een opera over het leven van atlete Foekje Dellema. Heel nieuwsgierig denk ik, dus na je week.